Ja, voorzitter, de PVV die pakt iedere mogelijkheid aan om aan te geven hoe ze achter de boeren staan. En het ligt aan iedereen hier in Den Haag, behalve aan de PVV. Nog niet zo lang geleden, 2015, diende u een voorstel in uw fractie dat de bio-industrie moest worden verkleind. Hoe kijkt u daar nu tegenaan? Hoe moet ik dat rijmen? Nou, voorzitter, wij zijn inderdaad tegen de bio-industrie. We zijn ook tegen megastallen, inderdaad. Het heeft met dierenwelzijn te maken. Daar staan we ook volledig achter. Maar wat u wilt doen, is een complete agrarische sector de nek omdraaien. Omdat u uw oren laat hangen naar EU-regeltjes. Omdat u die EU-regeltjes wilt opvolgen. Er is helemaal geen stikstofprobleem. U maakt er een stikstofprobleem van. En dat probleem stort u nu uit over de boeren. U wilt ze gewoon de nek omdraaien. Dus kom dan niet aan bij de PVV met allerlei verwijten wat we in het verleden hebben gezegd. Staan we achter hoor. Is prima. Maar waar u mee bezig bent, is boerenbedrijven kapot maken. Moest u schamen. De heer Klaver. Nou, voorzitter, wat een hoopvolle woorden eigenlijk hier. Ik schrik er bijna van. Dus eigenlijk wordt er aangegeven, die hele bio-industrie, daar zijn we ook niet voor. Die intensieve veehouderij, daar moeten we ook van afstappen. De megastallen, daar moeten we van afstappen. Dat waren woorden van vroeger en dan kunnen we ons nu op pakken. Maar ja, we staan er nog steeds achter. Voorzitter, ik zie dat wij onwijs veel gemeen hebben en dat we dus eigenlijk samen kunnen werken aan het terugdringen. Nou, ik vind het ook. Ik vind het niet dat ik het leuk vind, hè. Ik zeg het niet met plezier, maar ik bemerk het wel, want we willen allebei die bio-industrie afbouwen. Dus welke voorstellen zouden we dan samen kunnen doen om dat voor elkaar te krijgen? Nou, dan kijken we niet naar EU-regeltjes, zoals u ze dan noemt, of een stikstofprobleem. Maar gewoon dat we zeggen, nou, die grote stallen, die grote hoeveelheid dieren, die gaan we nu samen terugbrengen. Dat zou geweldig zijn. Welk voorstel kan ik verwachten van u? Of moeten wij een voorzetje doen? Voorzitter, de heer Klaver doet nu net of iedere boer in Nederland aan bio-industrie doet, of dat iedere boer in Nederland een megastal heeft. Er zijn gewoon heel veel boeren in Nederland die dieren houden. 50, 100, 200, noem maar op. Dat is geen megastal. En het doet net alsof al die boeren slecht zijn voor hun dieren. Natuurlijk niet. En als die boeren gewoon goed voor hun dieren zorgen, is er helemaal niks mis mee. Maar u wilt het allemaal gaan inkrimpen. Ook die boeren wilt u gewoon de nek omdraaien. Dus maak er dan niet zo'n karikatuur van, alstublieft. U wilt gewoon die agrarische sector de nek omdraaien. Ja, ik zou zeggen, wie maakt waar een karikatuur van? U, dat zeg ik net. Wie maakt waar een karikatuur van? U, dat zeg ik net. Voorzitter, laten we ons dan focussen niet op die de familiebedrijven. Ik wil niet zeggen klein, want volgens mij doen we daarmee die bedrijven onrecht. Maar gewoon die traditionele bedrijven met een stuk of 70 koeien. Die een mooi bedrijf, daar gaan we het daar niet over hebben. Nee, dan hebben we het over die grootschalige bedrijven. Met duizenden kippen, met meer dan honderden of duizenden varkens. En dan gaan we die samen aanpakken. Ik kijk er nu al naar uit. Mevrouw de voorzitter. Dank u wel.